Wil je anders schermen? Ik bedoel, deze heb ik dan tweedehands gekocht. Deze komt daadwerkelijk uit Rome. Als ik het zeg, mag je 1 keer slaan. Als ik ja zeg, mag je 1 keer slaan. Ja. Bijna. Een beetje zo, arm omhoog. Bam. For someone who never had armor on himself, it's always like a shock. Ja, kijk, dat zijn de klappen die ik wil zien. To Russia, to Ukraine, I was fighting on the tournament in Israel, so it's all over the world. Dat was best wel heftig, hè? Ja, ik zat heel erg te schreeuwen toen. Some smooth moves there. Outstanding work there from the international bastard. There was one out himself. Great takedown there, and that is over. Proost, Bobby. Verder. Dit was het hoors, hè? Goed zo, jongen. Hij had vorige direct niet in. Oh, let's go. Ja, en dan moet het 3 uur komen. Dit is een Fred. En daar zit Bonnie. Dank jullie wel. Dat komt zomaar. Er komen zomaar ideeën. Een creatief persoon had zomaar ideeën. Ik heb ook van die enorme maanelforen. Maar die staan helemaal naar buiten toe. Wat is de bedoeling? Ja. Ga veel oefenen. Je kan ook op 2 wielen, hè? Dat heb je zo, hè? Kijk. Hoppa! Big victory there for the Brotherhood. Jan, you're okay? Was brutal.